ben Willem IJsing, een van de oprichters van PowerCrumbs. Ik ben Gerard van der Veer, verantwoordelijk voor de verduurzaming van het materieel bij GMB. Vestiging van het goede waar we met elkaar mee bezig waren en het zorgde voor een versnelling van de groei wat wij doen met de restjes biogas die we inzetten op bouwplaatsen. Dat is echt een hele mooie impact. Dat biogas een marktgedragen oplossing is in de energietransitie op de bouwplaats. En met name nog veel belangrijker dat dit de toekomstige manier van innoveren is. Dus innoveren met elkaar door de keten heen. Invatech heeft voor heel veel zichtbaarheid van onze innovatie gezorgd en heeft ervoor gezorgd dat steeds meer partijen zich bij deze samenwerking hebben aangesloten. Dat gaat van andere bouwbedrijven, maar ook andere ketenpartners en verhuurbedrijven die zeggen, hé, wij willen hier onderdeel zijn van deze verandering. De Invatech Innovatieprijs werd natuurlijk uitgereikt door minister Harbers en het heeft ook echt ervoor gezorgd dat onze oplossing ook echt op de kalender is komen staan van Rijkswaterstaat. En zij zelfs ook emissiemetingen en verder zijn gaan kijken van hoe past biogas nou in de toekomst van Rijkswaterstaat als opdrachtgever. Dat er veel meer toegepaste innovaties te zien zijn. Vorige keer zag je al de route richting het emissielozen en toepassingen van duurzame materialen en materieel. We verwachten dat daar veel meer ontwikkeling is, ook deze keer. Dat betekent voor mij dat de van oudsher traditionele sector, de infrasector, op dit moment volop in beweging is door de emissie- en energieproblematiek. En dat is ook hard nodig en geeft ruimte voor ontwikkeling, voor technische ontwikkeling. Zowel op het gebied van materialen, duurzaam materiaalgebruik, als duurzaam materieel en duurzaam materieelgebruik. De Invatech is de beurs waar alle marktpartijen, opdrachtgevers, bouwbedrijven aanwezig zijn. Dus een geweldig podium om te laten zien wat voor resultaten je hebt behaald met elkaar of met je eigen product. Dus ik zou het vooral inschrijven.